Visserskoor. Hoeveel vissers zitten er eigenlijk nou bij? Nou, we hebben er ooit iets van 75 gehad. Maar ja, de beste blijven altijd over. En we hebben er nu nog 40. En elke week zitten jullie dan bij elkaar? Ja, elke week op de camping, het akkertje op de voorst, zitten wij te repeteren. En dan, na de tijd gaan we nog even gezellig zitten met elkaar. Dus een leuke ploeg, ja. Wat is nou leuker? Het repeteren met z'n allen of dan toch eventjes dat afzakkertje na die tijd? Nou, repeteren, dat gaat op de eerste plaats natuurlijk. Maar dat afzakketje is ook leuk, ja. Maar jullie zijn hier vandaag ook met een nieuw project en dat heet Ancora. Nou, eigenlijk is dit wel een nieuw project voor ons, ja, dit. Absoluut. En hoe voelt dat? Nou, even wennen. Want je gaat repeteren en dan word je in een ronding neergezet. Ja, want dat is voor de camera's, dan moeten we zo staan. En nu staan we op een rij, dus dat was vanmorgen even anders voor ons. Maar gaat lukken. Brengt het nou ook een beetje spanningen in de groep mee? Ja, zeker wel. Ja, zeker wel. Tuurlijk. Maar dat moet ook. Dat is gezond, een beetje spanning. Wat staat er deze zomer allemaal nog te gebeuren? Wij moeten binnenkort nog naar Dedemsvaart, als het goed is. Ik heb van Elburg nog niks gehoord, maar daar gaan we elk jaar naartoe. Daar winnen we ook altijd de gouden boei. Dus dat is leuk. En ja, we hebben meerdere optredens nog, ja. Als mensen nou zeggen, het Vollenhoofs Visserskoor wil ik graag boeken, waar kunnen ze dan terecht? Dan kunnen ze bij mij terecht. En hier staat alles in. Telefoonnummer, website, we staan overal op. En ze kunnen ons altijd bereiken.